Hoi, ik ben Pieter en in deze video ga ik je meer vertellen over de meerwaarde van de white label functionaliteiten van Plate. Wat wij zien is dat agencies of resellers die Plate al dan niet onder white label aanbieden aan hun klanten een significant hogere winkans hebben. Hogere winkans ten opzichte van bijvoorbeeld een meer traditionelere CMS-systemen of websitebuilders. En waar zit die meerwaarde van de white label functionaliteit van Plate in? Dat ga ik aan jullie laten zien aan de hand van 7 verschillende elementen. Een van de allergrootste voordelen van Plate, in ieder geval wat wij terugkrijgen van onze klanten en onze partners, is de eenvoud waarmee je content kan beheren. Bij Plate kun je heel makkelijk aan de voorkant content toevoegen, content kopiëren, over pagina's heen, over een site heen. En dit zorgt voor een hoge adoptie van het CMS en dus van het gebruik van de website bij jouw klant. En dit resulteert vaak in meer verkeer, dus meer aanvragen en dus een beter renderende website. Dus het begint bij eenvoud in het gebruik en het resulteert in dat de klanten blij zijn met het resultaat van de website. Naast de eenvoud van die inline editor heb je een compleet multiplatform tot je beschikking. Plate is gebouwd op multisite techniek. Dat betekent dat je alle verschillende soorten content, of het nou een rij, een element, een hele pagina of een site is, kunt dupliceren en hergebruiken op andere plekken. Dus wil je een pagina kopiëren, geen probleem. Een bepaalde sectie ergens anders terug laten komen, geen probleem. Een bepaalde site vertalen van bijvoorbeeld het Nederlands naar het Engels, geen enkel probleem. Voor al die zaken hoef je geen plugins of third-party dingen te installeren. Het zit gewoon standaard in Plate. Je kunt het no-code gebruiken. Dus ben je veel minder afhankelijk van developers om al deze zaken te regelen. Dit zorgt voor een efficiëntie bij klanten. Ze kunnen namelijk veel meer dingen zelf. En het zorgt voor veel meer afhankelijkheid van die klant in het systeem. Ze willen meer en meer gaan gebruiken van Plate en dus van jou als partner. Groot voordeel. En dan gaan we door naar nummer 3. En dat gaat over je eigen label en je eigen branding. Je krijgt namelijk de mogelijkheid om Plate op een eigen domein te draaien. Of dat nou je eigen website is, waar klanten zelf op kunnen inloggen. Dus ze loggen niet meer in bij Plate. Of dat je er een aparte site of een subdomein van maakt. Dat maakt ons niet uit. Wij kunnen Plate op jouw domein zetten, op het domein wat jij kiest. En je kunt bepaalde kleuren uit jouw logo of uit je branding terug laten komen. Zodat jouw klanten inloggen in een omgeving die eruit ziet alsof die van jou is. Een groot voordeel, omdat klanten dan een uniforme merkbeleving bij jou als agency hebben. Nummer 4, en die gaat over templates. We hebben het eigenlijk meerdere vormen van templates. Eigenlijk de 2 belangrijkste groepen zijn dat je je eigen template kan ontwikkelen voor een klant. Of je eigen multisite template wat je zelf kan resellen. Maar als je een reseller partner bent die vooral zich focust op het verkopen van websiteprojecten, kun je ook gebruik maken van templates die door andere partners ter beschikking zijn gesteld. Sommige partners maken een template en die verkopen die via de Plate community. Dus hoef je zelf geen programmeerskills te hebben of design skills om wel websiteprojecten te kunnen verkopen. Een ander leuk voordeel van Plate is dat we door de jaren heen al heel veel verschillende websiteprojecten en trajecten op Plate voorbij hebben zien komen. Dus het gaat al lang niet meer alleen maar om websites. Het zijn ook werken bij websites, landingspagina's, PWA's, staat voor Progressive Web Apps, portals, noem het maar op. Al die zaken kun je meer of mindere mate gebruik maken van die templates op ons platform, waardoor Plate eigenlijk altijd zit als een maatpak. Als je volledig custom wil gaan, dan kan dat, maar je kunt dus ook gebruik maken of hergebruik maken van bepaalde elementen die door ons of door andere partners tot de beschikking zijn gesteld van de Plate community. Nou, als we het over die community hebben, komen we op punt 5 aan. Punt 5 is documentatie en community. We hebben de voorkant van Plate, dus het gebruik van het CMS is goed gedocumenteerd, maar ook de achterkant, dus hoe maak je sites, maar ook hoe koppel je met andere applicaties aan Plate door middel van onze API. Er is allemaal zeer uitgebreide en heldere documentatie voor beschikbaar. En kom je er toch even niet uit, dan is het grote voordeel dat er een bedrijf achter Plate zit. Je kunt ons bellen, hiernaast gaat de telefoon. Je kunt ons een mailtje sturen of je kunt contact met ons hebben via de Plate Partner Slack. Daar zitten bijna 100 partners in waarin je vragen kan stellen en of wij hier op kantoor of een van de partners weet bijna op elke vraag wel een antwoord. Groot voordeel dus dat je er niet alleen voor staat of dat je uren moet struinen op het internet naar antwoorden, maar je kunt gewoon even contact hebben met de leverancier van het CMS en het schakelt vaak snel. Gaan we door naar de volgende, 6. En die gaat over focus. Het ontwikkelen van een content management platform met de bijbehorende roadmap, dat is onze kern. Dat is onze focus en daar doen we het voor. Het voordeel daarvan is dat jij als agency aan kan sluiten
op een bestaand en een bewezen platform, zonder dat je allerlei dingen zelf hoeft te maken of zonder dat je allerlei dingen in de lucht moet houden wat misschien niet helemaal jouw cup of tea is. Wij doen waar wij goed in zijn, gezamenlijk met jou een roadmap bepalen. Wat wil jij als agency in Plate hebben? Dat doen we met alle andere Plate partners bij elkaar en die roadmap ontwikkelen we door en door en door. Zodat jij een steeds beter platform krijgt, maar daar geen dure of schaarse developers voor hoeft te gebruiken. Dan komen we bij het laatste punt aan. Nummer 7, veiligheid. Een onderwerp wat cruciaal is, maar waar de meeste mensen geen tijd of energie aan willen verspillen. Maar het moet er voor elkaar zijn. Ik las recent een onderzoek van het ministerie van Justitie en Veiligheid over de status van cybersecurity in Nederland. Die resultaten zijn schrikbarend. Ik zal een linkje ook even in de beschrijving hierbij zetten. En het voordeel van het gebruik van Plate is dat wij die veiligheid waarborgen. Ik heb recent ook een video opgenomen over hoe wij dat doen. Die kun je vinden op ons YouTube kanaal. Het voordeel van het gebruik van Plate is dat wij de veiligheid proactief naar ons toe trekken. Wij zijn eindverantwoordelijk voor die veiligheid en jij hoeft dus niet aan de slag te gaan met plugins of met custom configuraties. Je kunt het aan ons laten en je kunt gebruik maken van alle expertise en de tools die wij hebben gebouwd. Het geeft jouw klant rust en het vertrouwen dat het gewoon voor elkaar is. Dat waren ze, de 7 redenen waarmee de winkansen omhoog vliegen als jij gebruik maakt van Plate als content management platform, al dan niet onder white label. Nou, wil je meer weten over Plate? Nou, je mag ons altijd even bellen of mailen. Maar je kunt ook even in de beschrijving kijken. Daar vind je een linkje naar een pagina waar je het reseller programma kan aanvragen. Daar staat alle informatie in voor resellers. En wie weet spreken we weer snel. Bedankt dat je de tijd nam om deze video te kijken en tot de volgende. Hoi!